Wat bist du aan het doen? Sorteren. En bist du nou aan het meten? Ja, En waarom doe je dat? dat is niet zeker als de planten hetzelfde binnen. Want er zijn nou even verschillende soorten. Hoe werkt dit? Zo, dit is het vuurster. Als dit een vuurster is, dan maakt hij hier weer de vuurster. Want dan moest u het ziekje hoe lang het ze binnen. Ja. En is dit leuk werk? Ja hoor. En waarom is dit wel leuk? Maar ik haast me meestal iets te doen. Anders verveelst die. Ja. En is Max een wat goede collega? Een hele goede collega, ja. Ja. En die doet het heel erg goed, het is heel erg precies. Hij had grapjes, hè? Ja. Hij doet heel goed zijn best. Ja. En hoe is de taakverdeling? Maar ja, ik ben eigenlijk zijn hulp, hè? Ik moet het spul heen en weer brengen, varen, en ik maak hem 9 woord toe aan. Dus ja, ik ben zeker de baas, hè? Wat heeft er nou in de hand? Hoe heet het eigenlijk? Dat weet ik precies meer. Dat weet ik precies. Ja, ik ken het wel van de kriest, maar hoe het heet? Oh, dan krijg je er honderden van door de hand. Dan moet je eigenlijk wel weten hoe het heet. Nou, even iets beetje helpen. Inex. Hoe? Inex. En Max, is dit nou die eerste bijbaantje? Ja. En krijg je er ook nog wat voor? Nee. Dit is een vrijwillig baantje. Ja. Best intentions bring joyless droughts. Pack your hacksaw, come bust me out. When your dentures prevent your smile. Goedemorgen. Wat ben je jou aan het doen? Dat ik ontwaan ben, ik zooi het nou weer op het wetter. Je moet er flink wat meters mooi zien. Inderdaad, ja. Want hoe vaak rennen je wel net op een deel? Wat van jou? Hoe vaak rennen je wel net op een deel? Nou, dat is wel haast uitrekken niet. Dit ook één keer in de maand in Grotteburg. Ja? En tussen Troon en Lietsenburg. En is dit nou ook dreigwerk? Nou ja, valt mooi, hè? Maar een soort rennen, hè? Hoeveel urenwerk heel je nou van? Van de helft verlies kind een mooitje. Dan ben ik haast rijden bezig. Ja? Want hij krijgt zelf eens jongen, vooral, hè? Vaak als op een del moest. Dus dan ben je 2 keer doen, dus dan kun je het nooit gaan doen. Ja, hoeveel meters rennen je wel net? Nou, dat is goed in de rekening, niet? Dan moet je de lengte een keer de breedte doen. En dat een keer 2. Dus je maatje wel per kilometer. Nou, ik denk, ik kan er eens zoiets. Jelle, roken! Vrachtwagen achter. En die zie je hem op 2 meter op de kont en de boven is van die grote schijnwerpers is dat. En maar dat er hudder moet, is dat? Nee joh.
Maar het gebeurde net. Die auto die het mooi heel rustig. Oh ja. En die vraagt maar, zit er 2 meter uit. Hoeveel uur gaat het nou al zo, dat je hem tegeer hier dan even staan? Nou, ik ben op mijn Zit pensioen, hij dus in de fut komen? ik zit in de fut, dus ik kom nog wat Oh, vaker. hij zit- En hij ik zit kon in maar net komen, dan ben ik net leuk. Maar dit voldoet jou wel, dat jij een bezit had en nou en hier? Ja, zeker. Dat werkt er door wat, nu? Ja, heel door in binnen, dan valt je gauw. Nu? Ja, want dat is dan stil in zijn zeel. Ja, nou, ik heb meestal muziekje bij, hè? Hij heeft er nog net hier om. Dan gaan we het even uitdraaien, nu.